Hallo, ik ben Jeff Arnouds, productmanager bij FarmDesk en in deze video neem ik jullie graag mee in de prestatiesmodule. Voor elke bedrijfsleider, dus ook voor u als melkveehouder, is het belangrijk om regelmatig naar de belangrijkste kerngetallen te kijken, om jezelf een spiegel voor te houden. Nu in FarmDesk focussen wij 100% op het voermanagement. Dit voermanagement heeft een enorme impact op uw finale prestaties. En binnen het voermanagement is het voersaldo, ook wel de voerwinst genoemd, het belangrijkste kerngetal. Die voerwinst hangt in grote mate af van de actuele melkprijs. Deze heeft u niet in de hand. Wat u wel in de hand heeft, waar u als manager wel op kan sturen, is enerzijds de melkproductie en anderzijds de voerkosten. Het zijn deze twee kerngetallen, het samenspel van deze twee kerngetallen, die de finale voerwinst zal bepalen. Op het dashboard in FarmDesk tonen wij daarom ook altijd deze drie kerngetallen: melkproductie, voerkost en voerwinst. Laten we er samen eens naar kijken. In de melkmodule worden uw melkcijfers getoond. Hiervoor hoeft u als melkveehouder zelf niets te doen. Via automatische koppelingen worden deze cijfers op dagniveau binnengehaald. Bovenaan zie ik de dierdagproductie. Ik zie hier op dit bedrijf een melkproductie die schommelt rond die 31,5 kilogram melk. Ik kan eventueel nog eventjes uitzoomen om het verloop verder terug in de tijd te bekijken. Verder heb ik naast de producties ook de vet- en eiwitcijfers, het ureumgetal, waarbij we ook een groene band aantonen. Dus die groene band is een optimaal ureum. Wenst u daar een beetje meer info over? In deze infoknop wordt verder toegelicht hoe wij die optimale bandbreedte op het ureum berekenen. Naast vet, eiwit en ureum tonen we ook nog het celgetal en het kiemgetal. En helemaal onderaan ziet u de ruwe data, dus de data waarop bepaalde melkophalingen werden gehaald. Verder krijgt u in de melkmodule ook nog een automatische feedback. Als er bepaalde attenties zijn op uw bedrijf, dit kan gaan over uw productie die daalt, over de vet-eiwitverhouding die niet optimaal is, over het ureum, over het cel, over het kiemgetal, dan krijgt u deze hier in beeld. Bijvoorbeeld op dit demobedrijf is het laatste kiemgetal aan de hoge kant, vraagt de nodige attentie. Hierboven heb ik nog een aantal andere knoppen. Een interessante is bijvoorbeeld die sectorvergelijk. Hierin ga ik mijn melkresultaten vergelijken met de andere groep van FarmDesk-deelnemers. Bijvoorbeeld op het vlak van dierproductie. De blauwe lijn zijn de cijfers van mijn bedrijf gedurende het afgelopen jaar. De grijze wolk die daar rond zit, toont mij een afdruk van de andere FarmDesk-gebruikers. 68% van de deelnemers in FarmDesk zit in die grijze wolk. Dus de grote bulk van deelnemers in FarmDesk zit in die grijze wolk. En dan zie ik dat mijn bedrijf relatief hoog scoort op die melkproductie. Ga ik verder kijken, dan krijg ik dezelfde curves voor vet, waarbij ik relatief gemiddeld score, eiwit, hetzelfde verhaal, en ureum, waar ik duidelijk in mijn bedrijf eerder aan de bovenkant zit. Zo ook nog voor celgetal en voor kiemgetal. Het is als veehouder heel interessant om uw melkcijfers te vergelijken met de andere deelnemers in FarmDesk, maar die melkcijfers alleen zijn, zoals in de introductie aangehaald, niet zaligmakend. Ik moet naar het totaalplaatje kijken. Daarom hebben we in FarmDesk ook een bedrijfsrapport. In dit bedrijfsrapport worden al uw technische en economische kerngetallen samengevat. In dit voorbeeld zitten we nu in de maand februari, dus FarmDesk zal altijd de cijfers per maand gaan groeperen. Kijk ik bijvoorbeeld naar de dierproductie, dan zie ik dat ik in de maand februari momenteel op een gemiddelde productie per koe per dag van 31,57 kilogram zit. Het cijfer tussen haakjes toont mij van mijn bedrijf het rollend jaargemiddelde, dus het gemiddelde over de afgelopen 12 maanden. Daarnaast krijg ik ook een inzicht in de prestaties van de andere FarmDesk-gebruikers. Daarin ziet u als veehouder enerzijds de FarmDesk Mid-groep en de FarmDesk Topgroep. Wat betekent die FarmDesk Mid en die FarmDesk Topgroep? Op die moment gaan we zeggen, de 25% veehouders met de hoogste voerwinst is onze topgroep. De groep van 25 tot 75% is onze middengroep en van 75 tot 100% is onze ondergroep. Binnen die topgroep is de gemiddelde melkproductie 32,91 kilogram melk in de maand februari. Dus ik kan hier mijn cijfers vergelijken met de mid- en de topgroep. Een aantal andere interessante kerngetallen, ik pik ze er zo even uit, zijn bijvoorbeeld de voeropname, hoeveel kilogrammen droge stof per koe per dag.
Op mijn bedrijf is dit in de maand februari 22 kilogram. Ik merk dat zowel de midgroep als de topgroep beduidend hoger zit. Nog een aantal heel belangrijke technische kengetallen vind je onder de voerinzichten, zoals bijvoorbeeld de voerefficiëntie die mij vertelt hoeveel kilogram meetmelk produceren mijn koeien per kilogram droge stofopname voer. Op mijn bedrijf is dat 1,54. Hiermee scoor ik heel goed, zelfs beter als de topgroep in FarmDesk. Een aantal andere zaken, zoals eiwitefficiëntie, ruwvoerkwaliteit. Ook die ruwvoermelk is een heel belangrijke. Dit cijfer zegt mij hoeveel melk mijn produceren enkel en alleen op basis van ruwvoer. Op mijn bedrijf is dit 25,91 kilogram melk, waarmee ik significant hoger scoor dan bijvoorbeeld de topgroep. Naast die heel technische kengetallen zijn er ook nog een aantal economische kengetallen. Het belangrijkste daarin zijn die voerkosten, zoals we die ook tonen op ons dashboard. Op mijn bedrijf zit ik momenteel in de maand februari op een voerkost van 13,24 euro per 100 kilogram meetmelk. Ook hier zie ik dat ik bovengemiddeld goed score. Ik kan mij inbeelden dat dit bedrijfsrapport een hele boterham is, waarin het niet zo evident is om direct in te schatten hoe u als veehouder staat ten opzichte van de andere gebruikers en waar uw verbeterpunten liggen. Daarom hebben we in FarmDesk ook de prestatie-indicatorenpagina ontwikkeld, die alles op een heel visuele, overzichtelijke manier weergeeft. Als eerste kengetal op deze prestatie-indicatorenpagina ziet u de meetmelkdierproductie. Aan de linkerkant zie ik het cijfer van de afgelopen 3 maanden van mijn bedrijf. Dan zie ik dat dit relatief constant verloopt. Aan de rechterkant zie ik dan hoe mijn cijfer zich verhoudt ten opzichte van de andere FarmDesk-gebruikers in een visuele weergave die wij de gekleurde wolk gaan noemen. Hoe is deze wolk opgebouwd? Wel, als je even doorklikt naar de infoknop, wordt dit heel helder uitgelegd. Wij verzamelen op systematische basis cijfers van alle FarmDesk-deelnemers. Wij gaan de nodige filtering doen, dus bedrijven die niet actief genoeg zijn in het systeem, alle outliers worden uitgefilterd. En zo houden we eigenlijk een hele wolk van datapunten over, die dat we gaan inkleuren en dan krijg je dergelijke plot. Wat wil dit zeggen? Hoe meer naar links je zit op die grafiek, hoe lager uw voerwinst zal zijn. Hoe meer naar rechts, hoe groener de wolk zie, hoe hoger uw voerwinst zal zijn. Dus het is altijd streven om zoveel mogelijk naar rechts te zitten met uw blauw gekleurd bolletje op die wolk. Wat zie ik nog op deze weergave? Dat gemiddeld gezien de bedrijven met een hogere melkproductie een hogere voerwinst zullen halen. Maar met deze nuance dat ook binnen die groene groep er bedrijven zijn met een lagere melkproductie die evengoed een hogere voerwinst kunnen behalen. Hetzelfde principe wat ik heb toegelicht voor de meetmelkproductie wordt ook toegepast op voerefficiëntie, waar ik dezelfde trend zie, of eiwitefficiëntie of die ruwvoermelk. Naast die heel technische kengetallen tonen we ook een aantal economische kengetallen, zoals bijvoorbeeld hier de voerkost, waar ik ook een heel duidelijke correlatie zie. Hoe hoger mijn voerkost, gemiddeld gezien, hoe lager mijn voerwinst. En dan zie je ook de enorme spreiding tussen bedrijven. Gemiddeld gezien zullen de betere bedrijven op dit moment een voerkost hebben rond die 13, 14 euro, terwijl de minder presterende bedrijven rond die 16, 17 euro zitten. Op een gemiddeld bedrijf van 100 koeien betekent dit al snel 20, 30.000 euro netto margeverschil op het einde van de rit. Hopelijk heeft deze video u geholpen om deze module beter te begrijpen. Heeft u verder nog vragen, kan u natuurlijk altijd terecht bij uw Seed-to-Feed adviseur of rechtstreeks met ons via de chat. Bedankt voor het kijken.